Allemaal, Maurice van Huistermiet hier. We gaan vandaag een super lekker broodje maken en die laten we ook testen door onze welbekende broodjestesters. En die komen straks bij ons proeven. We gaan een French dip maken. French dip is een Frans banket met erop gebraden rundvlees. En wij gaan vandaag prime rib gaan we gebruiken. 3 kilo cornfed beef uit Noord-Amerika. En die gaan we op de rotisserie gaan we die buiten garen. 180 graden tot een kern van 48 graden. Dun snijden. Op die banket met emmentaler kaas, lekker krokant maken, super lekker broodje. En uiteindelijk dippen we hem dus in de jus, vandaar de French dip. Jongens, we gaan aan de slag. Oké, jongens, hij zit op de spies. Ik denk dat het lekkerste vlees is wat we hebben, vind ik zelf. We zouten hem ook even aan alle kanten. Ga naar buiten, let's go. Oké, jongens, we staan met de bearset buiten. Rotisserie draait al. Ik heb de barbecue ongeveer op 180 graden staan. We hebben ook een heat reflector erin, met natuurlijk wat bakjes waar we het braadvocht mee opvangen. Dat wil je natuurlijk bewaren, hè? Daar gaan we straks die dip mee maken. Lekker met kalfsjus, eigen braadvocht, alle smaken zitten erin. We gooien niks weg. En we gaan op gevoel gaan we hem in eerste instantie garen. Ja, if you're looking, you ain't cooking, dus we gaan hem dicht doen. Oké, jongens, hij heeft kern 48, 49 graden. Hij trekt altijd nog even iets door, hè? Dus hij is mooi op temperatuur. En dan gaan we hem eruit halen. Laten we binnen nog zeker even rusten voor 5 minuutjes. Ja, we kunnen natuurlijk niet gewoon een stokbroodje afbakken. Dus we zijn voor het beste stokbrood gegaan. Bakkertje in Bussum. Dametje die bakt alles van scratch. En je hoort het ook. En het belangrijkste is vlees, hè. Ik snij hem gewoon door de midden. Dat is the moment of truth. Ja, dit is perfectie volgens mij. En dan gaan we het zo dun mogelijk snijden. Het intermusculaire vet is volledig weggesmolten, hè? Dat is wat je wilt. Die runderen die krijgen mais bijgevoerd voor de laatste 120 dagen. Dus dat dieet, ja, dat is super mooi dieet wat ze krijgen. Super mooi voer, super mooi dieet. Groot stuk vlees, mag best rijkelijk gezout zijn. Raspen we die emmentaler erop. Dan smelten we even lekker die kaas. Niet te veel kaas, hè? Het vlees moet wel aan de hoofdrol blijven. En dan door de midden. Ja, dit is een lekker broodje hoor. Vlees in de hoofdrol. En dan dippen we hem lekker in die jus. Oké, jongens, collapse vandaag met de broodjestesters. Superleuk dat ze zijn gekomen om dit broodje te testen. De French dip, van scratch gemaakt. Hier hebben we natuurlijk de dip, de kalfsjus. Gaan we samen? We gaan samen proeven. Samen erin. En dan dippen, hè? Hij moet lekker sokkie zijn. Gewoon vol gas erin, hè? Vol gas erin. Kijk. Ja. Vlees in de hoofdrol. Oké, smakelijk maar. Vlees smelt op je tong. Ja. Broodje is ook goed knapperig, hè? Ja, lekker warm. Dit is echt zalig. Wow, een beetje rooksmaak van die barbecue. Ja. Bedankt voor de uitnodiging. Oh, jongens. Deze kan ik gewoon meenemen. Die kun je gewoon meenemen. Kan je gewoon halen? Dan kan je gewoon halen, dit. Het is een beukert van de pomp en van de klapper, dit, hè? Ja.